Hallo allemaal, ik heb vandaag voor jullie een video, de konijnentaak. Je ziet het niet zo heel goed, want je ziet nu waar mijn hoofd is, maar ja. Zolang hij mijn konijntje ziet, daarover gaat hij eigenlijk eens mijn konijntje. Boe, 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 boe. Mijn konijn is al 4 jaar bijna. Of wacht eens. Godverdomme man, mijn... Hallo allemaal, ik ga voor jullie de konijnentaak doen vandaag. Ik ga wel mijn hoofd niet filmen, want ik kan er niet goed op, omdat ja, de camera niet zo goed staat. Dus veel plezier met kijken. Zo, dit is mijn konijn. Mooi. Ze heet Flappy. Cute. Mooi. En ze is al 4 jaar, of wacht eens. Ik had een heel goed rapport, toen mocht ik hem eigenlijk gaan halen. Maar, ik ga even nadenken hoe lang wacht. Nu is het bijna 4 jaar. Dit jaar, die nu aankomt, komt ze 4 jaar. Dan heb ik haar al 4 jaar. Maar ze was 6 weken of zo toen we haar kochten. Dus pak dan 4 jaar en een maand of 2, 3. Dus oh. En ik vind haar zo cute. Oh, echt een ongelooflijk lief beestje. Ik ben bang voor de camera. Ze wordt niet graag gefilmd. Huh? Oh, kijk hoe lief. Maar een beetje spelen met Flappy. Oh, die strootjes zijn vies. Kijk, waar spelen. Oh, kijk hoe cute. Niks is zo cute als Flappy. Oh, Flappy. Cuter, cuter, cuter. Kijk, die luistert niet. Cuter. Oh, kijk hoe lief. Die snoept met zijn pootje. Oh, ontroerend. Kijk, die was zich echt veel. Oh. En natuurlijk, ja, we spelen ook veel samen en zo. Buiten en zo, maar hij is wel altijd een beetje bang. Als je hem komt aaien, is nooit zeker. Ja, je zegt nooit zeker, hij is altijd een beetje bang. Vind ik toch? Oh, weg is die, zegt hij. Ben weg. Ik ga namelijk Flappy zijn reactie filmen van deze snoepjes. Deze snoepjes heb ik in de Maxi zo gehaald. Je hebt er nogal verschillende smaakjes van en dat zijn mijn wortels. Dus ik ga nu even. Oh, Flappy zijn reactie filmen. Oh, sorry. Oké, dat is te cute. Cute. Oké. Dus dit is het snoepje. Het ziet er gewoon zo uit. Ik vind dat toch niet lekker. Kijk eens. Dit mag je opeten. Kijk, hij niet van de heur. Oh, oké, is een beetje bang. Beetje bang, bang, bang.
Pang, pang. Je moet wel uit je kooi als je je snoepje wilt. Kom. Boe. Oké. Flappy. Kies. Ik laat hem met mijn hand. Hopelijk heb ik mijn handen over. Oké, ik laat hem erover. Jij? Oh. Yummy, yummy, yummy. En dan ga ik mijn konijntje borsten. Want weet je, dat is ook nodig. Onze yummy little cute. Oh, mijn hart, sorry. Dat zijn de borstels. Ik kan niet veel ze hebben. Want... ik weet niet, geen zin of zo. Ik heb eigenlijk een babyborstel, dat kan je overal waar kopen. Maar ik heb hem al vanaf mijn geboorte. Dus die is al oud. En ik heb een speciale konijnenkam. Ik ga eigenlijk de beste manier uitleggen hoe je eigenlijk het best het konijntje borstelt. Je begint altijd met deze borstel. Hoe je het konijn eigenlijk moet kammen is eigenlijk... ik ga eerst de goede manier doen en dan de slechte manier. Dus je kan... je pak het gewoon zo vast. Ik denk dat je zelf je haar zo kammen. Een tip. Je moet altijd bij de oortjes, dat is eigenlijk het gevoeligste van een konijn. Oei, en de neusje. Dus dan moet je eigenlijk heel zachtjes over gaan, let daarop. En nooit met dat hier over gaan, want dat is een gevoelig plekje. Sowieso is het konijn zeer gevoelig, maar dat is het gevoeligste. En het neusje. De slechte manier. Kijk, je bibbert ook een beetje... kijk, dat is ook niet kalm en ook het konijn heeft dat niet graag. En zo maak je er ook nestels in. Zo doet het. Dus. Dat is fout. De juiste manier is gewoon zo. En een banen werken. Dus je bent bijvoorbeeld eerst hier. En dan, maar eigenlijk hier moet je niet echt kalmen gewoon. Dus eigenlijk banen, dus wat bedoel ik? Hop. Tot naar het... natuurlijk, als het konijn helemaal ligt, is het natuurlijk wel makkelijker. Maar, dus eigenlijk ga je gewoon met de ronding mee. Mijn konijn is een beetje een dikske, dus ik kan heel mooi met de ronding mee. Maar ik steek daar niet veel tijd in. Zo. Een beetje stroopjes. Dan dit. Klaar. Oh, kijk al lief. Kijk, kijk. Oei. Bing, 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 bing. Oh, maar hij is zo lief. Hij is zo lief, lief, lief. Lief, lief, lief. Lief, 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 lief. Mom, mom, mom. Maar hij is een beetje bang, hoor. Maar ik zie je zo graag. Woe! Het is dan een beetje wild, maar dat vind ik niet erg. Kussie, kussie, kussie. Hij is dan een beetje wild. Zodat ik die heen overschieten. Hopla. En zo, dat was de konijnentag. Hopelijk vond je het niet leuk. Snoepie. Poing. Ik ga nog rap zijn drinken vervaars. Ik ga ook eens tonen hoe je dat op een goede manier kan doen.
Dus je hebt de drinkfles van de konijn. Er zit niet zoveel kalk in, soms kan dat daar. En zet het, dus wat doe je? Hopla, die haalt los. Er zit nog water in, een beetje. Je doet het eruit. Je doet het helemaal vol. Tot het eigenlijk overloopt. Oei. Wat doe je dan? Ja, het schudden. Maar alleen mama. En dan even met de kloe. Je zit er nog uit te veel. Wat is hier? Dus wat doe je? Je pakt de drinkfles. Je schudt. Echt. Als het ware. En je laat een klein beetje lopen. Als je een beetje. Dan is de kalk weg en dan moet je natuurlijk je fles met water vullen voor je konijntje. Hopla! En je pakt een papier, natuurlijk de hand ook niet, maar dat is niet zo hygiënisch, vind ik. Dus je pakt gewoon een papier. En je pakt het dapseltje terug en je doet het erop. Voilà. En zo ben ik helemaal klaar met konijnentuik. Hoop je het leuk. Doei!